Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het laatste Zeeuwse nieuws op deze zondag, de 4e augustus. Ik was zo blij dat jij er was. Alleen je vulde steeds mijn glas. Hossen, feesten en vooral heel hard meezingen. Tijdens de 15e editie van Vlissingen Zingt ging het gisteravond los op het Bellamy-park in Vlissingen. De muziek en de tekst zijn geregeld, de artiesten zijn de Vlissingers zelf. Of je nou een nachtegaal bent, Een dromedans op wolken. of iets minder. You get a chance. Iedereen mag meedoen en zo'n 5000 zangers lieten zich dat geen 2 keer zeggen. Zij grepen hun kans om voor 1 avond de hoofdact te zijn in Vlissingen. Ze spreekt een beetje Duits en Frans. Heel goed. Heel goed. Ja, toch? Heeft u geoefend? Ja, had geoefend, ja. We moeten blijven feesten. En toch bent u nog niet schoor. Ja. Wat zei je? U bent nog niet schoor. Ja. Wel een beetje doof. Juist, ja. Doof of niet, zingen lukt deze deelnemers prima. Ons moeder zei nog, doe dat nou niet. Als de morgen is gekomen. Verlaat je mijn verleden en maak jij degene die ik mis. Heel goed. Richard Lanser uit Sint-Anneland wil een Toolse afdeling van Nieuw Sociaal Contract op gaan zetten. Lanser is bestuurslid van de katholieke stichting Corazon, die een eerlijke, duurzame samenleving voorstaat. Het is de leider van NSC die hem geïnspireerd heeft om de stap te nemen. Het gaat om mij om Pieter Omtzigt. Die man die zie je gewoon iets voor elkaar krijgen, zich inzetten voor de medemensen en dan zo opzij gezet worden. Ik bedoel, ik ben christen en ik heb altijd CDA en ChristenUnie gestemd en zo. En dan zie ik hem met tranen in zijn ogen staan. En dan denk ik van dat ze zo'n man opzij willen zetten, dat ken ik niet. Volgens Lanser is er potentie op Tolen voor NSC wanneer je kijkt naar de uitslag van de Tweede Kamerverkiezingen. Nou kijk, de Tweede Kamerverkiezing was NSC al de 3e partij op Tolen. En groot maken, ja kijk, ik ben wel een beetje van make Tolen great again, weet je, dat vind ik ook wel leuk. De strategie van NSC Tolen is druppelsgewijs het eiland gaan bemensen met aanspreekpunten. We hebben bijvoorbeeld Jos Hommel, die zit in Oud-Vossemeer. Nou is er een nieuwe, die heeft zich aangemeld voor Sint Maartensdijk. En zo willen we eigenlijk voor elke dorp minimaal 1 persoon als aanspreekpunt. En dat wordt eigenlijk de vaste kern van NSC Tolen. En dan ziet Lanser mogelijkheden voor 2026. Ik denk dat als we gewoon rechtvaardig bestuur uitvoeren, dat we een deel van de bevolking mee hebben om mensen af te vaardigen, ook hier in de gemeenteraad. 3 dagen drukte in Breskens tijdens de visserijfeesten die niet meer weg te denken zijn uit de evenementenkalender. Al sinds 1953 is het een begrip in Zeeland. Alhoewel de vis door de jaren heen wel een beetje naar de achtergrond is verdwenen. Ja, er zitten zaken in dat gaat van een braderie tot een kinderprogramma en van de kermis als het optreden van bekende artiesten. Er is genoeg, dus het is meer dan alleen maar de vis gelukkig. Dus je kan van alles kiezen. Nee, ik lust geen vis. Nee, echt niet. Waarom komt u dan naar de visserijdagen? Over de gezelligheid, de kraampjes. Er is dit jaar extra aan de kinderen gedacht op het Oranjeplein, waar een mini-circus is. Kunnen kinderen zelf oefenen en dan kunnen ze op het eind van de dag een soort kindervoorstelling geven. En de gratis vis is er aan het einde van de dag nog steeds. Maar dan moet je wel weten waar. Nou, daar zijn we gisteren heel de dag naar op zoek geweest. Heel toevallig. Een van de kinderen wil heel graag gratis vis. En daar is nog tijd genoeg voor, want het evenement duurt namelijk nog tot 1 uur vannacht. De zomer zit erop voor de vrouwen van IJsendijken. De eerste training van het seizoen is begonnen. En ze maken zich op om na 6 jaar terug te keren in de hoofdklasse. Natuurlijk een heleboel nieuwe speelsters. Dus ja, dat zal even kijken en wennen worden. Kijken wat of het niveau is. Hè. Het beste vrouwenteam van Zeeland kan dit seizoen rekenen op een aantal ervaren nieuwe speelsters. Zo heeft Lieve van Vliet Excelsior verruild voor een nieuwe carrière in Zeeland. Ja, ik heb er heel veel zin in. Gewoon echt als een nieuwe uitdaging en weer gewoon een nieuw team, nieuwe omgeving. En ik ben heel benieuwd naar de meiden en naar niveau dus. En waarom heb je voor IJsendijken gekozen?
Binnen Zeeland wilde ik graag nog wel een beetje op niveau voetballen. En dan is IJsendijk natuurlijk wel een club die dan snel bovenaan je lijstje komt. En daarnaast ken ik ook echt wel wat meiden die hier voetballen vanuit JVOZ, waar ik vroeger heb gevoetbald. Of gewoon van binnen Zeeland. Dus ja, ik had wel heel veel zin om hier aan de slag te gaan. Naast Lieve van Vliet zijn ook oud-teamgenoot Angela Versluis en oud-Kloetingen-speler Noah Slinger een nieuwe aanvulling. Voor de trainer is de doelstelling duidelijk. De doelstelling is zeker leesbehoud. En dan in december kunnen we dan nog altijd aanpassen. En 21 september hebben ze de eerste wedstrijd. Het was geen onaardige zomerdag, maar het was zeker niet superzonnig. Constant was er vrij veel middelbare en hoge bewolking. En vooral die sluierbewolking zorgde voor een flat zonnetje. Maar deze keer was dus geen kring om de zon, water in de ton. Vannacht wordt het dan wel wat helderder en het koelt daardoor nog redelijk af naar minima van 14 naar 15 graden. De wind is nog steeds zwak. Op zee is de wind meest matig uit zuid tot zuidwest. Morgen komt er een zwakke tot matige wind te staan, een beetje variërend tussen zuidwest en zuidoost. Het is meestens zonnig, met vooral wat stapelwolken. En de zon en de zuidenwind zorgen voor middagtemperaturen van 23 graden bij de waterkant in de wind tot 25 à 26 graden elders. Dinsdag doet de zomer er nog een stapje bij, met maxima van 26 tot 29 graden. Er is er nog veel zon, maar later op dinsdag komt er meer bewolking. En woensdagnacht of ook woensdagochtend is er kans op een regen- of onweersbui. En tot zover het korte Zeeuwse nieuws en ook het korte weerbericht op deze zondag de 4 augustus. Meer over het weer en ook het nieuws in Zeeland op onze site, onze app en social media kanalen. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.